kijken naar een nieuwe video. Vandaag gaan we voor het eerst Nerf Gun Game doen. Ik ben vandaag niet alleen, kijk maar. Kom maar hier! Hallo. Hij is Vincent. Beetje logisch. Nou, niet logisch. Maar vandaag gaan we Nerf Gun Game doen. Het eerste wapen is de pistool. Het tweede wapen is de 3-dubbel schieter. Het derde wapen is, laat je even zien, de strong. De strong. Tenminste, even wachten. Mijn houtje. Zit hij goed? Ja. Oké. Ik doe deze weer in mijn zak. Oké, en dan, ja, kunnen we er niks anders op zeggen. Even wachten tot hij zijn dingen heeft gedaan. Oh, vergeet. Je moet niet naar mijn moeder kijken daar zo. Die zit gewoon even lekker te puzzelen. Dus let gewoon maar op het andere beeld. Dus gewoon naar het hele beeld behalve mama. Behalve. Ja, dat. Mama. Maar ik kan er niks anders op zeggen. Maar we gaan gewoon beginnen. Ik start hier zo. En Vincent start waar hij wil. Maar niet bij mij. Tenminste. En dan beginnen we. Dus 3, 2, 1, go! Vincent, je moet wel in het beeld komen. Oh. Ja. Headshot. Yeah! Yeah! 3-dubbel shooter. Ja, goed, mijn wapen. Dan span ik er eventjes hier. Sorry jongens, naar mijn wapen. Mijn wapen valt eventjes uit. Oké, dat hebben we weg. Ha! Hit! Yeah! Let's go! En trouwens, als we nu doodgaan, moet je 1 wapen terug. Oké, mensen? Staat een goede regel? Laat het in de reacties achter tenminste. Oh, ik krijg even mijn nerfwiet in mijn zak. Dus Vincent, jij moet even een wapen terug naar je pistoltje. Niet met mijn automatische gun. En dit is mijn fijne schild. Maar dan gaan we weer verder. Nu! Oh. Wapen terug. Ja, mensen. Het ziet een klein beetje saai uit. Maar normaal bij de Nerf Gun Games zijn er pijltjes. En is het veel cooler te rijden. En iedereen heeft zijn eigen scherm op zijn hoofd. Zo'n webcam. En nu zie je gewoon dit. Dus heel
collectie willen zien, dan moet je eventjes meekomen naar boven. Dus ik kom eventjes. Ja. Dus ik ga eventjes naar boven. Het is een beetje donker, zoals jullie zien. Maar boven is het veel lichter. Eventjes de deur open. Hier, zoals jullie zien, hele bak vol. Haal jij even alle nerven eruit? Dit is de... Leg gewoon maar hier op de grond. Ja. En dezelfde hoef je niet per se te pakken. En dit, trouwens, als jullie nog niet weten, als jullie nog niet zijn geabonneerd, doe dat alsjeblieft wel eventjes. Dan waardeer ik heel erg. Nee, die hoeft niet, dat is dezelfde. Zoals jullie zien al 3 nerven. Dit is de allerbeste eigenlijk die daar bovenaan ligt. Nou, vind ik. En deze is een Mega Nerf. Die moet je even omdraaien, die 2 kleintjes. Nee. Omdraaien dat er mega ding op staat. Die staat goed. Maar die andere kleine. Kijk. Zien jullie het een klein beetje? Beetje wazig. Beetje wazig, maar dat is niet erg. De dubbel shooter moet je nog. 3 dubbel shooter. Vincent, 3 dubbel shooter. Nee, dat zijn dezelfde. Kijk. Het zijn er al heel veel. Ik heb heel veel dezelfde dubbel. Ja, en ja. Ik weet eigenlijk niet wat ik moet zeggen, maar anders heb ik er veel meer dan dit. Nee, dat is dezelfde als die gele. Dus dat moet je eventjes niet doen. Nee, die gele is veel beter dan die andere. Deze kant. Die gaat automatisch al. En die heeft een lichtje. Zoals jullie zien, deze die hij nu in zijn hand heeft, is de gele. Die geeft het lichtje. En nu alle 2. Maar leg er maar eentje neer. Ja. Oké, ja. Ja, leg maar neer. Het zijn er al poepie veel. Ik moet gewoon al naar achteren om dit alles te laten zien. En mensen, dit waren al mijn nerven. Hoe ik het ook moet noemen. Ja, al mijn nerven. Dit zijn al mijn pijltjes. Met deze allemaal nog. Als jullie mijn kamer rond willen kijken, kijk maar eventjes. En kijk. Hou eventjes de stoel weg. En doe dan die deuren open. Kijk, hier zo had ik een keer een video over gemaakt dat hij vanzelf open ging. En even aan de kant. Vind je het? Kijk. Hier kan je dan in en dan hier een hele ruimte. Maar het is iets te donker om dat te kunnen zien. Maar dat was het dan maar weer voor deze video volgens mij. Maar een videootje van 9 minuutjes of 10. Ik kan het niet zo goed zien, want tijd gaat dringend en dringend. Maar als jullie nog meer video's willen zien van mij en van hem, dan moet je eventjes abonneren en liken op mijn kanaal. En later! Peace!